Hanneke Jouta van de FNP is kandidaat-wethouder voor de gemeente Noord-Friesland. En dat wie uiteindelijk geen regen kar. Op dit moment hie ik het net verwacht, of hien we het net verwachten. We hadden er in het verleden wel eens doorheen. Toen hebben we er wel een uitgedacht. En nou dat het zich dan voordoet, hebben we het bepraat en wie het net heel moeilijk meer. Na het besluit en de bekendmaking kwam er best een soort op Jouta aan. Het wie best wel een heftige week hebben. Ik ben natuurlijk nog steeds gewoon fractievoorzitter. En ik al wie ik de kandidaat net wist, maar je natuurlijk ook dingen doen die je ouders net betaald hebben. Dus ik vond het wel een beetje lastig, maar ik wel weer heel leuk natuurlijk. Maar er kwam wel wat op me aan. De raadsleden die stemmen erover. En als dat een meerderheid had, dan ben ik wethouder en dan zult het hebben. Het is een hele uitdaging, het is heel wat oors, maar ik had er echt zin in.